E se você pensa que não tem variação, você bom bruxar. So, aqui não se grupo é tudo o que você pode fazer para criar de bom lugar algo único. Para gusto moderno e contemporáneo, EQ3 è unico riba mercado, ofreciendo hobby más que simplemente mueble. Wat zo uniek is aan EQ3 is, het is een Canadees concept. Het is een Canadees design, maar ook hele strakke lijnen, strakke vormen. En het is contemporary, maar ook tijdloos. Dus vandaar dat het ook overal inzetbaar is, in alle interieurs eigenlijk. Dus, het is een breed programma, het is echt een ruim programma. Dus je kunt echt een heel interieur ermee aankleden. En het blijft gewoon ook echt tijdloos, zeg maar. E EQ3 Tahasi, que contemporâneo ta hasta personalizar, según el cliente su escogencia. Nou, de klant kan alles zelf samenstellen, dus wat betreft de meubels, de bedden en we hebben dus ook verschillende bedden, dus upholstery, dus stof. Dus dan kan de klant zelf bepalen welke kleur bed hij wil. Y aceita conta pa EQ3 su mueble en general, cuta guardo fabrica según bestelling y entrega den tempo cortico. Wij kunnen een plan maken voor de klanten en wij adviseren hun daar ook in. Dus daar zijn we ook heel sterk in. Dus we kunnen hun precies adviseren hoe ze het moeten inrichten, want daar is vaak ook vraag naar, dat klanten dat niet weten. Dus daar geven we dan ook volledig advies in en dan helemaal naar hun smaak, naar hun interieur. Con uovo scarpi ribatteati i producto di qualità alto, nanta importa un linea nuovo di cortina, che normalmente arriva a recina esclusivo di Neiman Marcus. Ja, we hebben dus gordijnen, transparante gordijnen, maar ook dichte gordijnen, maar echt ook hele mooie linnen kwaliteit. Echt top design. Dus, en die kunnen dus ook in 3 maten te krijgen zijn. Dus het wordt helemaal aangepast aan het interieur van de klanten. Otro coscunanting te oferta special regularmente. Ja, wij hebben nu een special op al onze spiegels. We hebben verschillende modellen, verschillende vormen. En daar hebben we nu 10% korting op alle modellen. Voor Valentine's Day, nou, wij hebben dus hele lieve cadeautjes. Dus waar we elke klant dan blij mee kunnen maken en ja, die dan elke dag naar kunnen kijken. La cuestión di Pasawak.